Goedemiddag en welkom bij Joet. Sietske H. hoegt net naar het Pieterbaancentrum voor onderzoek. Het hoofd trude er bot op aan, om er nog zo volle vragen binnen in de zaak. Sietske H. is veroordeeld tot tolen via zelf voor het ombrengen van haar vrouwen krekt binnen poppen. Haar advocaat ging hege beroep. Joet wie de regiezitting of starriering op de hege beroepszaak. Het hof wil heel graag dat de 26-jarige vrouw vrijwillig meewerkt aan een onderzoek in het Pieterbaancentrum. Om het dossier schreeuwt om een uitleg waarom. Maar Sietske H. wil vast net meewerken. Het hof vindt dat het daarom geen doel had om haar naar het Pieterbaancentrum te sturen. De 42-jarige man uit Denenkamp, die het vertocht werd van de moord op zijn skwansus uit Snits verleden weken, zo ek bezocht had waar orenmeisken om te brengen. De man zou een dag voor de moord in het dorp een caravan in de brand stutsen ha. 2 meisken die op dat stuit onwezig waren in die caravan binnen net verwoenen rekken. Ja, op Tongensje is die brandstichting geweest. Dat was natuurlijk wel bekend bij de politie. Daar ben natuurlijk met die meisken in sprutsen. Daar is informatie over naar voren gekomen. En eigenlijk, terwijl we daarmee bezig waren, wie vervolgens ik al de dodelijke incident met die vrouw in Snits. Na de moord van Freed naaide de man uit naar België. Hij is intussen uitleveren aan Nederland en wordt morgen voorlaten onder de commissaris. En die bepaalt dan of de man langer vastzitten bloot. De moord op de 22-jarige Snitser vrouw zorgt het nog heel tijd voor een soort emoties in de week. Verschillende vrienden en bekenden hadden er acties opzet om haar te betinken. Zo werd er van de jongen om zo'n uren een stille tocht te organiseren. Burgemeester Hajo Apotheker is hierbij ook aanwezig. Er worden meer dan 100 belangstellenden verwachten. Het ging natuurlijk als een lopend vuurtje door de wijk heen dat er vrijdagmorgen wat gebeurd was. En wij hebben hele goede contacten met onze wijkagent en hebben direct ook hulp aangeboden, wijkgebouwen beschikbaar gesteld voor eventuele opvang. Maar dat was gelukkig niet nodig. En toen bleek toch dat er een heleboel buurtbewoners waren die behoefte hadden aan een stille tocht. De zo'n 20-jarige Aswinta Dijkstra wie in haar vrije tijd disjockey bij een piratenstuurder op internet. Ik had collega's binnen Boton die intro wat er gebeurd is. Om haar te bedenken hadden ze daarom nou een marathonuitsturing. Een flater van squalmienskip Magister Alfinus in Snits. In de examenbijlagen van de Ljouwte kranten staan leerlingen die het diploma hellen hebben. Maar bij verzin ek het 10-tal nam van leerlingen die het zakken binnen. Het is nevens de squallen nog neer voorkwam. Maar rond het tijdje binnen alle namen van de VMBO-opleiding gemengde en theoretische leerweg in de krantenkaam. Slagen of net? Dat is moet ik zeggen, een administratieve vergissing. En onze teamleiders hebben dat direct heel goed opgepakt. Die hebben de betrokken ouders gebeld. En ook de ouders hebben er heel goed op gereageerd, ook begrip getoond. Maar wij vinden het spijtig en dat had natuurlijk niet moeten gebeuren. Het gaat om ongeveer 10 leerlingen die het zelfs al wisten dat ze zakken wienen. Ze hadden nog de kans om te slagen, want ze moeten nog herexamen doen. Bij 12 verschillende ongelukken binnen vannacht en justemiddag 2 meisken zwier verwoenen rekken. Een 49-jarige man uit Jesterstreek rekken bekniepen. In een van de machines doet hij aan het werk weer bij Friesland Campina in Wolvergeer. Collega's en politiemeesken hadden de man reanimeerd. Hij is in kritieke toestand naar het ziekenhuis in Greensbrocht. In Haans is een 88-jarige vrouw onrieden door een vrachtwagen. Ze stier maar haar rollator op de stoepen op de Noorderhaven. Maar slimme verwoning zonder skonken is ze opgenomen in het ziekenhuis. Er komt geen rechtszaak in de moord op Ida Kleinstra van de Blessen. De 52-jarige Ida Kleinstra werd precies 3 eerlien vermoorden in haar eigen wenning. Justitie zocht een inwoner van Frencher als haatvertochte, maar hij die hem liek wel een paar dagen na de moord zelfs te kwad. Zijn 29-jarige zoon uit Wolvergeer zou ook bij het misdrijf belutsen wezen. Het ministerie had net genoeg bewijs daarvoor. En de man is daarom weer vrijlitten. Hij moet wel voorkomen van wapen- en drugshandel en het wietwasken van Jilt. Na een drege start begint de kaartverkeer voor opera Spangeer aardig op gang te komen. Juist weer de première van Falstaff Rivisto. De opera wordt in totaal zo'n keer uitvierd. Het gaat om een bewerking van een stuk van componist Verdi. Juist ziet de tinten aardig vol. Goed 400 van de 400 plakken weer bezet. Ja, het loopt nu goed, dus
ja, er is nog plek, maar het gaat goed. We zijn nu niet meer ongerust. De première werd goed ontvangen door het publiek. De mensen reageerden enthousiast. Er binnen het flinke buien vallen en er stier een vrij krachtige wind. En joen en aan het begin van de nacht vallen er eerst echt nog wat buien. Let er vannacht weer de droeg. Morgen op een nijbuien, maar kans op tonger. En daar kan ook hagel en windstjetten bij zitten. De wind komt uit het westen en is matig ontkrachtig. En het is maximaal 17 graden. En dan zou voor het Nijs in het kwad. Nijs kun je vinden op omroepfriesland.nl. En om 6 uur dan is Joert er weer. Graag tot dadelijks. Vast een mooie dag.